Waar is volgens het publiek thuis en de vakjury de beste starter van het Oranje Ier? Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, apetrots. Zo steek jaren. Ja. En hoe viel dat, apetrots wezen? Nou, ik hier om eerlijk te zijn net verwachten. Wel hoopte natuurlijk, maar absoluut net verwachten. Want ik hier twee hele goede concurrenten. En als dan die namen op het beeld komt en die blijft staan, dan ja, ik ben gewoon compleet verbaasd. Echt, maar wel heel trots. Ik op mijn team natuurlijk, want ik doe het natuurlijk net alleen. En ja, het is een overweldigend gevoel, dat kan ik wel zeggen. Ja, een overweldigend gevoel, een apetrots gevoel dat natuurlijk heel terjocht is. Want ja, dat is de winnaar. Waarom denk je, dat is toch uiteindelijk toch ja, de beste wiest? Zou maar eens het zeggen. Ja, ik denk als ondernemer ben ik wel heel creatief en heel ik bruis van ideeën. En ik hou heel erg van het samenwerken. En vooral in het ondernemerschap is er een men gunt me niks. En zo ben ik net. Toen ik zelfstandig ondernemer was, toen dacht ik één ding, ik bleef dicht bij mezelf. En dat is dat ik hard heb voor orenmensen en ja, echt in de samenleving net alleen een bedrijf wezen wil, maar ook een bedrijf wat om een mensen denkt, maar ook met orenondernemers graag samenwerken. Maatschappelijk verantwoord ondernemen zou dit in managerstermen hiet. Ja, nou eigenlijk wel. Ja. En dat samenwerken in de ondernemers, dat mist, dat wordt steeds minder. En ik denk, juist wij moeten de krachten bij elkaar gooien, want we moeten het opnemen in het internet. En dat is een lastige. En ja, bij elkaar staan we sterk. Genomineerd als starter van het jaar met de pannenkoektrein, hadden jullie dat verwacht? Nee, absoluut niet. We waren volledig verbaasd, want als je zo'n onderneming opstart, en dan zeker in Marm, dan moet je er ontzettend hard voor knokken om het aan de loop te krijgen, zeg maar. Dus daar ben je mee bezig. Je bent bezig met ondernemen en ideeën bedenken, gasten naar de zin maken. Ja, en dan belt er iemand op van RTL, NOF en die zegt, nou, ik heb een leuk nieuwtje voor je, jullie zijn genomineerd. Nou, en dan zijn we blij. En dat knokken, hoe hebben jullie dat aangepakt? Ja, hoe hebben we dat aangepakt? Eigenlijk hebben we een beetje op gehoopt dat iedereen die ons zag het zo leuk vond dat ze zouden stemmen. We zijn natuurlijk iets unieks en we hopen dat meerdere mensen ons ook nu gezien hebben en geïnteresseerd zijn in wat we doen en bij ons langskomen. En dan over een jaar of over een paar jaar niet starter van het jaar, maar onderneming van het jaar? Ja, of rolstoelganger van het jaar of zo, maar in elk geval we gaan lekker door zo. En we werken er gewoon heel hard voor en we gaan uiteraard voor de onderneming van het jaar. Ja. Gaan als een trein. We gaan als een trein, heel goed gezegd. Verrassend dichtbij. RTV NOS.